Ik ben Clark Akkord, ik ben schrijver. De meeste mensen kennen me van de koningin van Paramaribo. Het is belangrijk om een eigen AVRO-omroep te hebben, omdat we in een mediatijdperk leven. En dat betekent dat alles wordt bepaald door de media. Je hele leven wordt erdoor bepaald. Clark Akkord, 6 maart 1961, 11 mei 2011. Bestseller, auteur, publicist. Clark Bertram Akkord werd geboren in Paramaribo. Na zijn middelbare schoolopleiding vertrok hij als 17-jarige naar Amsterdam. Hij werd verpleegkundige en volgde daarna een opleiding tot make-up artiest. Als visagist verwierf hij roem in de internationale modewereld. In 1999 verscheen zijn debuutroman De Koningin van Paramaribo over de legendarische Surinaamse prostituee Wilhelmina Rijburg alias Maxilinde. Er werden 120.000 exemplaren van het boek verkocht en het werd in verschillende talen vertaald. Akkord was ook publicist en had een column in de Nederlandse kranten Trouw en Het Parool. Hij was een gevierde gast in praatprogramma's op tv. Clark Akkord, zo spreek ik het toch uit? Ja. Ja, hartelijk welkom. Goeiedag. Vanwaar die titel? Voor mijn moeder. Akkord was sociaal bewogen en richtte stichting Wilhelmina Rijburg op. Een maaltijdenproject voor senioren in Suriname. Hij kreeg in 2007 de Bronzen Stier Award voor kunst en cultuur van de Surinaamse gemeenschap in Nederland. In 2011 kreeg hij de Surinaamse onderscheiding Ridder in de Ereorde van de Gele Ster. In hetzelfde jaar verleende de gemeente Amsterdam hem het ereteken van verdienste. Ik mag hier vandaag zijn namens het college van burgemeester en wethouders van Amsterdam om het ereteken van verdienste van Amsterdam te overhandigen aan Clark Akkord. In zijn woonplaats Amsterdam. De Clark Akkord Foundation beheert zijn literaire erfenis en organiseert ieder jaar afwisselend in Suriname en Nederland de Clark Akkord lezing. I'll be loose, I'll be carefree. I'm living for tomorrow, not today. Gotta make my plan, so in case